Zaal Mirage in Susteren, waar zaterdag 18 februari het toneel voor de jeugdbutenkampioenschappen 2017 van de LVKA. 2 winnaars konden uit de bus komen, einde in de categorie jeugd en einde in de categorie jongeren. Kijk mee naar een samenvatting van een joeksige middag. Goedemiddag allemaal, dames en heren, jongens en meisjes. Welkom bij de Limburgse jeugdbutenkampioenschappen en dans 2017. Dan gaan we nu weer met onze eerste buut van vanmiddag. En dat is door Mike Willems uit Merselo. Mike is 8 jaar, dat doet met in de categorie jeugd. En de brengt de buut Brood van de Straat. Van de week ging ik op de fiets naar school en ben ik aangehouden door de politie. Hij zei, stop jij maar eens even. Want volgens mij klopt er iets niet met een fiets van jou. Eens even kijken, zei hij. Geen licht, geen buig, geen reflector, geen spatbord. Het wiel staat scheef. Nou, dat gaat toch €50 kosten, meneertje, zei de politie. Ik zei, dan hoop ik dat die morgen wel klaar is. Want dan moet ik wel met deze fiets naar school. Hij zei, niet zo betrouwd tegen mij. Jij krijgt een proces voor €50. Wat is jouw naam? Ik zei, Willems, maar dan zonder T. Wat? zei de politie. Ik zei, mijn naam is Willems, maar dan zonder T. Maar, zei hij, in de naam Willems zit toch ook geen T? Ja, hallo, dat heb ik nog al 2 keer gezet. Toen ben ik de dag erna toch met de voet naar school gegaan. Want de politie zet er wel wat mankeert aan een fiets. Maar aan een fiets maken? Ja, homa, dat doen die bonnenschrijvers niet. Trouwens, vorige maand ben ik op een verjaardag geweest van mijn tante Net. Dan is getrouwd met mijn oom Piet. Dat is ook toevallig dat mijn tante met een oom van mij is getrouwd. Nou is het zo dat mijn tante Net en oom Piet wel 3 keer in de week friet eten. Ik noem ze dan ook altijd Friet Piet en Net Kroket. Op de verjaardag van tante Net zet ze opeens dat ze een paar kilo wilde afvallen. Maar dat het nog niet goed wilde lukken. Toen zet oom Piet, dat is ook toevallig, ik heb hem opgegeven voor de Miss Limburg-verkiezing. Tante Net keek heel verbaasd. Vind jij mij dan zo knap, vroeg ze? Dat nog niet, maar dan ben jij wel de eerste den afvalt. Ik wens jullie allemaal een geweldige vastelovend. En denk eraan, jongens en meisjes, vastelovend vierde niet alleen, maar de vierde samen. Alaaf. We gaan weer met onze tweede buut. Dat is door Sam de Wilde uit Velde. Sam is ook 8 jaar. Het duikt met in de categorie jeugd en het brengt voor ons de buut Mijn Moeder. Net voordat ik naar buiten loop, zegt mijn moeder nog. Sam, vergeet onze afspraak niet. Vandaag ruim stichting kamer op. Gans. Op school hebben we 's middags gelukkig leuke lessen en gaat de tijd snel voorbij. Om 3:30 kom ik uit school, maar er is niemand thuis. Na een kwartier komt mijn moeder. Ik vroeg, waar ben je geweest? Bij de schoonheidsspecialiste, zei mam. Oh ja, vroeg ik. Best je niet aan de beurt gekomen dan? Nee, mijn mam is niet de knapste. Laatst had mam een schoonheidsmasker op. Ik vroeg, waarom doet ze dat nou weer? Om zichzelf mooier te maken. Die even later weer een kraan van haar gezicht veegde. Ik zei, nou dan, geef ze het op. Na wat gedronken te hebben, ga ik weer boven op mijn kamer spelen. Komt mijn moeder weer aan en vraagt, Sam, hoe staat het met die kamer? Goed, mam, antwoordde ik. Alles zit er nog op en aan.
Laat mij duidelijk zien, manneke, zei mijn moeder. Vandaag rumsteeg 10 kamer op, gans. En weg is mam. Ik kijk eens rond en om eerlijk te zien, heeft mijn moeder wel een beetje gelijk. Wat een puin is het op mijn kamer. Ik ga toch maar eens beginnen met opruimen. Huur ik mij opeens een geschreeuw. Ik weet weer nog. Ons moeder zit op kantoor, achter de computer. Iedere keer weer schrikt ze van die moes. Nou, mijn mama is niet de slimste. Laatst maakte ik met mama huiswerk. Mam begreep de vraag niet en leed naar de kelder. Ik vroeg, wat gij stig in de kelder doen? Weet gij wat ze toen zei? Doch kan ik dieper nadenken. Allemaal is het niet makkelijk met zijn moeder. Ik ga naar mijn snel naar huis, anders is het morgen weer helemaal toes. Maar volgend jaar weer Rami-Dami met een debuut van Sammy. Alaf! Goed, dan gaan we weer met onze derde buut van vandaag. De derde buut wordt gebracht door Irene van Kruis uit Roggel. Irene is 12 jaar, duidt met in de categorie jongeren. En het bruinkuchte buut Irene de Brugpieper. Het leukste van de basisschool was natuurlijk de seksuele voorlichting. Ik heb me er dan ook heel wat bij voorgesteld. Maar toen dat de meester ons veel moest gaan lichten, toen merkte je pas wie ver dat hij eigenlijk achterloog. Daar had je zo'n ouderwetse film metgenomen en daar had je dan ook nog eens achterstevoren in de projector gestopt. Zocht je 2 mensen die lekker bezig worden in bed. Gauw het bed uit. Hij helpt je in het trouwkleed, doet snel zijn pak aan, tilt je over de drempel naar boete, naar het feest, gauw de ringen af, voor het zingen de kerk uit, door naar het gemeentehuis, om daarna foto's te gaan maken. Al 6 weken wordt het dan toch eindelijk zover. Voor de eerste keer op de fiets naar Panningen, naar het Bouwens. Vroeger dacht ik altijd dat dat een nieuwe naam wordt voor het LTS, het Bouw Eens. Maar je kunt je ook gewoon naar het gymnasium. Het leuke van de middelbare school is dat je ook allemaal nieuwe vakken krijgt. Zo kregen wij dan toch ook echt Engels. Alleen het probleem is, we moeten in de les dan ook Engels kallen. En dat leidt tot rare gesprekken tussen mij en mijn vriendinnen. Zoals het volgende gesprek wat ik met een vriendin had. Hey Irene, do you want to go with me to the Christmas? I really love sugar spiders. No, I always become mislike when I go to the boxcars. But that nice guy from Hot Houses is also there. You want to split me a guy from Hot Houses in the stomach? I must know guy from Hot Houses. But his father is very rich. Make that a cat wise. I don't believe you, pancake. His father has shops and he sells glasses. Okay, but what is his name then? His name is Hans Different. Waar je tijdens Engels ook over het taalgebruik van de nieuwe president van de Verenigde Staten, Donald Trump. Zo, daar heb ik hier iets lelijks gezegd. Hij heeft toezag met tegen ons mam gezegd dat we de hond ook Donald Trump moesten nemen. Waarom? Vroeg ons mam. Ik zeg ja, de hond pakt jou altijd de poes van de buurvrouw als dat ik met hem ga wandelen. Als dat er één ding is wat dat ze me in de brugklas niet hoeven te leren, dan is dat vastelavond vieren. Want ook al ben ik nog maar een brugmoes, als chance mij herinneren wij de galang,
Vastenavond vieren wij toes. Vastenavond samen. We gaan weer met onze vierde buurt, Dilano Driessens uit Merkelbeek. Hij is 11 jaar, doet met in de categorie jeugd en brengt ons de Schwalverlater. Goeiemiddag allemaal. Je zult wel denken, waarom heeft hij zo'n zware tas bezig? Nou, ik ben laat oefenen. Vast ik volgend jaar naar de middelbare school mag. En de dag alle beukpop met slijpen. Ze zeggen dat ik een vroege leerling ben. Ja, wie ze daarbij komen, dat snap ik zelf ook niet. Als mijn mam me 's morgens niet wakker zou maken, dan kwam ik zeker dag te laat op school. Mijn pap wil mij al inschrijven bij een sportschool om extra krachttraining te gaan doen. De eigenaar daar waren een echte bodybuilders ik. Zo'n dikke spierballen. Ik zei, waarvan heb zich die flinke spierballen gekregen? Anabolen, zei er. Ik zei, pap, laat die sportschool maar zitten. Dan ga ik gauw leven met anabolen. Mijn pap wil zichzelf toch wel gaan aanmelden bij de sportschool. Hij houdt natuurlijk al die knappe vrouwen die al zien staan in die strakke pakjes. Vroeg hij aan de instructeur, met welk apparaat kan ik de meeste indruk maken op die vrouwen daar? Zet mij de instructeur, als de hinderboete gijs, dan de eerste straat linksaf. Er staat helemaal aan het eind van de straat een pinautomaat. Wie ik 4 jaar word, mag ik voor het eerst naar school. Wie ik toen 's middags thuis kwam, vroeg mijn mam: Anne, wat heb ze geleerd vandaag? Ik zei: nog niet genoeg, want ik moet morgen weer terug gaan. Van toen af, toen ging het echt snel. Ik leerde van alles. Zo leerde ik al heel vroeg wat een second opinion is. Als mijn mam nee zei, dan ging ik het gewoon aan mijn pap vragen. Na 2 jaar spinderwijs leren bij de kleuterjuf, kwam ik dan eindelijk in groep 3. Hoe via de eerste dag al meteen onze eerste schrijfles kregen. Vroeg mijn mam thuis: Anne, wat heb ze leren schrijven? Ik zei: dat weinig niet. Lezen leren voor morgen pas. Zo, nu pak ik die zware tas maar weer eens op en ga ik weer met trainen. Want op het moment dat ik de basisschool echt ga verlaten, dat komt nu toch wel heel snel dichterbij. Ik wens echt nog een hele fijne middag en wie weet tot de volgende keer. Alaaf! Goed, we gaan weer met de 5e debuut. Raf Giele uit. Raf is 13 jaar, die doet met de categorie jongeren. En die gaat voor je opvoeren Charles de Brugklasse. Ik zal beginnen met je te vertellen over mijn eerste dag op school. Vrije maatschappijleer van meester Huub Jansen. Ik koos werkelijk geen hondje in de klas. Begint met de meester, begint met de presentielijst op te lezen. Mustafa El-Gzderi, aanwezig. Ahmed El-Kaboul, aanwezig. Zakaria Maal, aanwezig. Shah El-Me'er, Shah El-Me'er. Regeerde nemens. Voor de laatste keer
Scharelmeier. Ik zeg, meester, ik denk dat je mij bedoelt. Maar ik heet gewoon Scharelmeier. Maar wie is het een chique scholer? Ik kreeg van meteen onze eerste vraag van de meester. Hij zei, wij kunnen mij hier uitleggen wat het verschil is tussen wetenschap, godsdienst en politiek. Ja, dat wist ik wel. Dat heb ik van Pierre gehoord. Toen ik mijn papa op zaterdag goed café moest halen, omdat er veel gezapen had. Ik mijn vinger opsteken. Ik weet dat wel. Ik zeg, meneer, wetenschap, dat is als twee lui in het donker zoeken naar een zwarte kat. Godsdienst, dat is als twee man in het donker zoeken naar een zwarte kat en ze weten dat er niet bestaat. En zei het, wat is dan politiek? Ja, zeg ik, politiek, dat is als twee man in het donker zoeken naar een zwarte kat en ze weten dat er niet bestaat. En dan is het, ik heb ze gewonnen. Vond het niet zo leuk. Hij zei, als er in dit lokaal, hè, als er idioten zijn, willen die dan nu opstaan? Natuurlijk, stek nemen ze op. Uiteindelijk, hè, ben ik maar opgestangen. Zo, zei er. Meneer heeft in ieder geval nog een beetje zelfkennis. Vertel nu de rest van de klas maar eens waarom ze zichzelf een idioot vindt. Ik zeg, ja, meester, eigenlijk vind je mezelf voor me geen idioot. Ik vond het alleen zo zielig dat je daar alleen stonk. Maar, vergeet niet, er is in dit leven maar een must. Kom naar het Koning Willem-Alexander Maxima Amalia Ariane en Alexia College in Koningslust. Alaaf! We gaan weer met de laatste buurt. Eva de Weide uit Zusteren. Eva is 11 jaar, het duikt met in de categorie jeugd. En het bruggigste buurt, Eva heeft een paard. En nu is de ganse familie gek van paard. Opa gaat immer met mij op concours en dan huppelt oma door het huis wie een veeljaarsvulke in de wei. Mam, die lag wie een paard. Mijn broertje is het beste paard van stal, want hij heeft immer op zijn kamer de grootste messoep. En pap, die is zo stom wie een koe. Dus hij moet werken wie een paard. En pap, die heeft zelfs een paard als vriendin. Want laatst kwam hij 's morgens naar honger en wie er aan het ontbijt zoet, watste mam hem toch in zijn gezicht. Ja, maar schatje, het is nooit, zei pap. Tja, zei mam, ik heb juist een werkbox in de was gegooid. En er zat een blaadje in met een telefoonnummer en de naam Mary Lou. Maar schatje, zei pap, ik ben vorige week met mijn vriend naar het paardrennen gaan kijken. En Mary Lou is het paard waar we op gewet hebben. Mary Lou. Snap ze? Oh ja, zei mam, dat wist ik ook niet. Zitten we s'avonds weer aan het eten. Kreeg pap de versaus van mam. Volle niet fressen. Ja, maar schatje, wat dan nu weer? Tja, zei mam, het paard heeft gebeld.
Laatst moest ik voor de eerste keer op concours met wifi. Ik sta net te wachten met nog een paar andere meisjes. Zet één meisje. Mijn paard is zo vlot, als hij van start gaat, is er zo snel bij de finish, dat er zichzelf in de staart kan bieten. Ach, zet zo'n ander huppeltrutje. Mijn paard is zo ijdel. Als wij op dressuur gaan, zit ik eerst 3 uur met hem bij de schoonheidssalon. Ik zeg, dat is nog niks. Mijn paardje is zo blij. Als we op concours gaan, laat hij mij bij ieder hindernis voorgaan. Nu ga ik uit en stap ik van de bühne af. En vanaf dat moment ben ik gewoon weer braaf. Vastelavond samen. En na de laatste buurt steekt de jury de kap bijeen om te bepalen wie de butenkampioen wordt in de categorie jeugd en in de categorie jongeren. En het geeft ons even de tijd om naar wat optredens te gaan kijken van dansgaders uit Banholt, uit Boulder en het Velde. De kampioen 2017 is geworden Sam de Wilde. Dan gaan we weer met de jongeren, dat wordt de jeugd. Ja, en dan hebben we de kampioen van de jongeren 2017 is geworden Irene de Kruis. Goed zo, dank u wel. Kom eens even naar voren, laat iemand een geweldig applaus geven van de ganse zaal. Hier staan ze, de butenkampioenen van Limburg 2017. Proficiat. Kampioenen, proficiat. Dankjewel. Hoe is het? Geweldig. Ja? Ja. Niet verwacht. Nee? Nee. Waarom niet? Ja, de anderen waren ook heel goed. Ja. Ja. Ik had allebei een verhaal over de brugklasse. Ja. Heb je het verhaal zelf bedacht? Samen met pap. Ja. Ja. Sam, proficiat. Ja, dankjewel. Dat je me goed en in de veld zit gewonnen. Gelukkig. Wat vindt die man van dit verhaal? Prima. Ja? Ja. Dat is het zeker, want mam kreeg er wel van langs, hè? Ja, maar mij maakt dat toch niks uit.
De complete buts en alle dans- en zangoptredens van het Jeugdbutenkampioenschap 2017 zien terug te kijken op l1.nl.